Welkom bij een nieuwe aflevering van 10 keer thuis. Vandaag zijn we bij Marije en haar familie in Moenijn, Molenend. Zij woont hier helemaal fantastisch. Ze is interieurstyliste en geloof me, dit huis wil je zien. Hey, hi, dankjewel. Nou, vertel eens, bij wie zit ik aan tafel? Nou, bij Marije, interieurontwerper en we wonen in Moenijn. We hebben onze boerderij verbouwd in de loop der jaren. 11 jaar wonen we hier nu. Ja. En daarvan hebben we ongeveer 4 jaar verbouwd. Zo, dat is lang. Ja. Enorme verbouwing geweest. Absoluut. Hoe trof je het huis hier aan? 2012, ga even terug in de tijd. Terug in de tijd. Nou, waar we nu zitten waren de slaapkamers. Waar de bank nu staat, dat was de schuur. En boven was er niks. Jeetje mina. En jullie zagen het huis en toen dacht je? Wat een hoop werk. Was dat jullie doel om in Moenijn te gaan wonen? Absoluut niet. Mijn man had altijd als droom om een boerderij te verbouwen. En ik wilde graag terug vanuit Leeuwarden weer naar Dokkum, naar mijn geboortestad. Alleen toen kwamen we dit tegen en nooit meer weggegaan. Echt waar? Gewoon verliefd geworden op de buitenkant? Nee, voor mij niet. Voor Jus wel. Oké. Ja. Jus, dat is jouw man? Jus is mijn man, ja. Vertel eens, met wie woon je hier allemaal? Nou, ik woon dus met Jus. Jus Jeroen is zijn hele naam. We hebben Efrem, die is 14. Levi, die is 12. En ja, Ire, die is 9. Mooi. En de hond en de kat en kippen, geiten. Nog een soort kinderboerderij. Ja, een beetje wel. Gezellig. Hoe is het leven hier in Moenijn? Nou, best wel saai. Ja? Ja, maar ja, ook goed en rustig. Er gebeurt weinig, dus het is gewoon goed, ook voor de kinderen. Bosrijk, dus we lopen elke dag met de hond door het bos. We hebben hele fijne buren. Ja, beter een goede buur dan een verre vriend. Ja, dat is waar. Jullie wonen hier niet alleen met je eigen gezin, hè? Nee, klopt. Sinds 1,5 jaar wonen hier ook Oekraïners bij ons in de schuurwoning. Ja, ze zijn natuurlijk gevlucht en in het eerste uur zijn ze hier gekomen. Oké, en hoe is dat voor jou? Ja, heel verdrietig was het toen ze hier kwamen wonen. Of hier aankwamen, hadden ze gewoon maar 1 tasje mee, 1 plastic zak. En daar zaten al hun bezittingen in. Nou, daar was ik door geschokt, ja. Met dat Oekraïense gezin deden jullie ook dingen samen? Of hoe werkt zoiets? Ja, zeker. We eten 2 keer in de week hier met elkaar. De ene keer koken zij en de andere keer kook ik. Oh. Dus dan zitten we hier met z'n 9. Ja. Wauw. Ja. Ik kan me voorstellen dat je heel veel energie misschien en privacy kost. Ja. Maar dat het je ook heel veel oplevert. Zeker weten, absoluut. Inderdaad een heerlijke plek. Ja, echt genieten, hè? Wat is eigenlijk je favoriete moment van de dag? Nou, eigenlijk de ochtenden. Ik ben een echte ochtendmens. Ja? Ja. Sta je meestal vroeg op? Zeker. Ja, hoe laat sta je op? 6:30 gaat mijn wekker. Zo. Ligt iedereen nog lekker te slapen. Ondertussen een wasje doen en de pakjes klaarmaken voor de kinderen. Alles rustig starten, ja. En dan ben je gewoon lekker, dan gaan de kinderen uit huis. En hoe ziet je dag er dan uit? Dan ga ik naar kantoor of ik ga hier werken. Of ik ga op pad of er komen mensen hier shoots nemen. Ja, want vertel, je hebt echt een super interessante baan. Je bent interieurstylist. Maar wat houdt het allemaal in? Ja, goede vraag. Eigenlijk is het ja, een heel mooi plan maken voor mensen wat bij hun past. Maar wat ook het uiterste halen uit het huis die ze hebben gekocht of waar ze in wonen. Doe je dat alleen voor particulieren of ook voor bedrijven? Voor beide. Voor kantoren, tandartspraktijk heb ik gedaan, maar ook gewoon bij mensen thuis. Ja. Leuk zeg. Hoe ben je hier ingerold? Eigenlijk via via.
Ik heb een sabbatical gehad van een jaar. En daaruit kwam er eigenlijk al naar voren. Wat ik eigenlijk al wel wist, dat mijn passie echt in interieur ligt. Altijd al geweest. En zo'n cursus gaan volgen. En van het een kwam het ander. Hey, jullie wonen echt in een groot, mooi huis. Heb je ook wel eens te maken met mensen die wat afgunstig kunnen zijn of jaloezie? Ik heb geen idee. Ik hou me er niet mee bezig. Maakt je niet uit? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik vind het heel erg leuk om mensen te kunnen inspireren. Ook om dingen low budget op te pakken. Misschien is het ook wel goed om te weten, ik kom uit een best wel arm gezin vroeger, waar ik vandaan kom. En ik wil het ook uitdelen, dus het is er niet alleen maar voor mezelf wat we hebben. En zo zie ik het eigenlijk. Je wilt mensen inspireren op het gebied van interieur. Ja. Je bent ook actief op Instagram. Ja. Ik zag dat je heel veel volgers hebt. Hoe is dat nou? Ben je dan ook een influencer? Absoluut niet, nee. Nee, sommigen zeggen je bent. Nee, ik heb niks met influencer. Ik wil mensen inspireren, een kijkje in mijn leven geven en dat is het eigenlijk. En jullie woning wordt ook wel eens gehuurd, hè, voor fotoshoots. Klopt, ja. Dat is wel bijzonder, hè? Ja. Het is toch een heel ander leven. De meeste mensen gaan 's ochtends naar kantoor en komen weer een keer thuis. Ja, ik ben echt heel blij eigenlijk. We zitten eigenlijk in een soort droom. Ja, het is echt fantastisch hier. Ik wil hier wonen. Dat hoor je vast wel vaker, of niet? Je mag hier altijd logeren. Oh, dat heb je gezegd. Vertel, hoe kan het dat jij zo goed je dromen aan het nastreven bent? Ja, dat komt denk ik mede doordat mijn man heel ziek is geweest. Hij heeft een hersenvliesontsteking gehad en is 7 jaar lang ziek geweest. Oh joh, wanneer was dat? Dat is 11 jaar geleden. Dat maak je ook wel heel het leven bewuster mee. En daarnaast werd Levi, onze middelste, ook heel ziek en die belandde op de IC. Met 3 weken was hij toen. En daardoor ga je toch echt anders nadenken en je haalt meer uit het leven, waardoor je denkt van ja, weet je, misschien is er morgen wel helemaal niet. Dus we leven nu. Jeetje, ja, dat zet je wel even met beide benen op de grond. Absoluut, ja. En dan ga je dus ook denken van, ben ik gelukkig? Ja. Wil ik het misschien anders? Ja, ook dat. Hoe kunnen we het creëren waar wij lekker kunnen leven, maar ook kunnen zorgen voor anderen. En zo is eigenlijk alles samengevat waar we nu wonen. Ik heb ook wel het idee dat mensen hier makkelijk binnenlopen. Klopt. Ja? Ja. En we proberen gastvrij te zijn en dat zit in ons aard, denk ik eigenlijk ook wel een beetje. Dus regelmatig aanloop. Ja. En ook vaak het zwembad vol met pubers? Absoluut. Ja, en 's avonds laat thuiskomen en dat je nog pubers aantreft hier in het zwembad, dat hoort er een beetje bij. Ja. Maar nog nooit een vreemde in je zwembad aangetroffen, hoop ik? Nee. Gelukkig, gelukkig. Wie heeft deze tuin eigenlijk zo mooi voor jullie ontworpen? Nou, dat hebben we eigenlijk zelf gedaan. Meen je niet? Ja, en ook zelf gebouwd. Bloed, zweet en tranen, moet ik zeggen. Ja? Vooral met het zwembad uitgraven heeft mijn man allemaal zelf gedaan. Zelfs 's avonds laat heeft hij nog staan graven. Maar nu zijn we er heel blij mee. Ja, dat snap ik. Waar haal je eigenlijk je inspiratie vandaan? Nou, eigenlijk overal. Dus, kijk om je heen en ontmoet mensen, huizen natuurlijk ook weer. Maar ook Instagram vind ik altijd heel erg leuk. Pinterest, woonbladen. Overal vandaan. En als je nou op interieurgebied nog een droom mocht bedenken. Ja. Wat zou je dan echt nog heel graag willen? Nou, het leek me wel eens leuk om voor Maxima een heel mooi paleisje te maken. Cool. Gewoon bij hen in het paleis. Ja, tuurlijk. Leuk. Ja, waarom zou je bescheiden blijven? Ja. Ik vind het een goede droom. Absoluut. En ik zeg, we gaan haar een brief schrijven. Ja, toch? We volgen haar op Instagram. Ja? Leuk, leuk. Nou, ik wil je echt heel erg bedanken dat we hier mochten komen kijken. Leuk. Je hebt het echt prachtig hier. Heel mooi om te zien. En ik hoop dat jullie samen in hele goede gezondheid hier nog heel lang gelukkig mogen wonen. Nou, dat is lief. Je bent altijd welkom. Nou, ik kom zeker logeren, hè? Dat weet je toch? Ja.